Hosni, is het verwachten al die commotie die er nou omkomt? Ja, ik had wel verwacht dat er wat dingen zouden komen, maar zoveel heb ik niet verwacht. Nee. Want zelfs de premier zei het, dit is walgelijk. Ja, hij kan moeilijk zeggen dat hij het leuk vindt. Dat kan hij net zeggen. Nee. Nee, dat kan hij niet zeggen. Nee. En Wilders het onjef te dienen? Wat doet Wilders? Aangifte. Ja, klopt, hij heeft aangifte gedaan, ja. Ja, heb ik gehoord. Vind je ervan? Ja, iedereen mag aangifte doen, toch? Het is een vrij land en ik zie het meer als vrijheid van meningsuiting. Het is kunst. En als hij vindt dat hij bedreigd is, wat helemaal niet de bedoeling is, dan mag hij wel een aangifte doen, ja. En heeft er al wat van je van je ministerie of iets? Nee, ik heb nog van helemaal niks gehoord. Wel van mijn advocaat. En die zei, ja, maak je niet druk. Dus ik maak me ook niet druk. Is er al gewoon met de advocaat? Ja, het filmpje is eerst naar de advocaat toe gegaan en toen is het de wereld ingegaan, ja. En de advocaat zei hij nog wat? Dat hier niks verkeerd aan is, zeg maar? Nee, de advocaat zei precies wat ik denk en dat is kunst. En hoe dat afloop van dat filmpje waar iedereen zich zo druk om maakt. Ja, dat is dan gewoon, dat kan je gewoon zelf invullen hoe je het wil hebben. Ja, maar dat eindigt het beeld wordt zwart en dan klinkt er een Scott. En daarvoor heb je nog een Geert Wilders figuur zitten zo met twee pistolen op zijn hollen. Dus dan zo'n je gauw denk ik in dat is dan een soort uitbeelding van de executie van Geert Wilders. Ja, dat zou je denken, ja. Klopt. Dat kan je zo denken, dat ziet er ook zo uit, toch? Ja. Alleen nee, dat is niet de bedoeling dat hij zich bedreigd voelt en dat hij gelijk een aangifte moet doen. Dat moet hij zelf weten. Maar het is totaal niet de bedoeling dat hij zich bedreigd voelt, nee. Maar als hij in beeld gebracht werd met geweren op zijn hollen en daarna een Scott, en dan is het toch wel een beetje bedreiging, neemt het zelf net, maar het is toch op zijn minst wel bedreigend. Ja, zo worden wij vaker in de media gezet. Dus ik dacht, ik ga gewoon zo in de media. En dan krijgen we wel de aandacht dat nodig is. En dat is gewoon gekomen. En wie bedoelt mij wij? Wij moslims worden altijd zo in de media gezet. Het maakt niet uit waar het is, in het nieuws, in de film of wat dan ook. We worden altijd zo in de media gezet. En ik dacht, maak er wel gebruik van. Ja. Want, oké, moslim dus, maar kun je een beetje vertellen, waar sta je vast en hoe staan hier ter komst? Waar ik vandaan kom bedoel je? Nou, waar sta je voor en wie vertegenwoordig je eventueel en hoe kom je dan tot het maken van zo'n videoclip? Ik vertegenwoordig niemand en niks. Ik vertegenwoordig gewoon mezelf. En mijn geloof natuurlijk. En al die dingen die Wilders heeft gedaan, het haatzaaierij van hem met die anti-islamstickers en de fitna en de hoofddoekenbelasting of kopfoldentax, hoe hij dat noemt. Dat vind ik ook haatzaaierij. En nu krijgt hij 1 keer wat terug en dat is gelijk zo'n hype en een dikke media. Dat is gewoon stress zonder reden. Je noemt het haatzaaierij wat Wilders doet. Ja, vind ik wel. Maar wat jij doet is ook niet bepaald vrede stichten, toch? Nee, het is niet bepaald vrede stichten, maar het is gewoon een koekje van eigen deeg wat terugkomt. En al die dingen die hij heeft gedaan, dat is gewoon, als ik dit vergelijk met die dingen die hij heeft gedaan, dan is het niet eens 1% van zijn haatzaaierij die hij heeft geuit tot nu. Maar ik kan me niet bedenken dat hij ooit heeft gezegd dat er, of gesuggereerd heeft dat er moslims om moeten worden gebracht of zo. Nee, wel dat de jongere Marokkanen kogels door hun knieën moeten krijgen. Dat Marokkanen uit Den Haag moeten. Dat moslimgeloof een leugen is en dat Mohammed een leugenaar is en dat de Koran een gif is. Dat allemaal, dat is geen probleem. Maar als rapper Hosni wat zegt, dan is het gelijk een probleem. Nou ja, laat ik eens iets kritisch benaderen. Als je zegt een spotten met geloof, dat is vragen om moord. Waarom? Hoe verantwoord je dat? Nou, ik bedoel, kijk naar het nieuws. Je bent een nieuwsman. Ik bedoel, als je naar de nieuws kijkt en naar de wereld. En als je kijkt wat er allemaal gebeurt in namens van geloven. Als je met geloof spot, dan zaai je naar onrust. En dat is wat hij constant aan het doen is. Dus waar vraagt deze man om? Als je nou afvraagt waar hij om vraagt, hij is gewoon haat aan het zaaien. En hij wil gewoon dat het een dikke chaos hier wordt. Je bedoelt niet van hij spot met het geloof, dus hij vraagt erom dat ik Hosni hem vermoord. Nee, dat is helemaal niet de bedoeling. En daarom zeg ik ook van, dit is geen bedreiging of een poging tot je dood. Maar spotten met geloof, dan vraag je toch een moord. Gewoon geloof over de hele wereld. Ja, daar gaat het om. DKDB helpt niet als ze jou komen halen. De islam is 2,1 miljard, dus ja, één van hen, wie weet wie. Kan misschien een bedreiging van hem zijn, want ik heb ook nu gehoord dat hij weer wordt bedreigd. Ja, ik zou gewoon zeggen dat hij op zichzelf moet passen. Word jij ook bedreigd? Nee, ik heb wel telefoontjes gekregen. Homo. Ik moest aan New Kids denken, maar voor de rest nee, voel ik me helemaal niet bedreigd. Ben je niet bang dat er nog iets gaat komen vanuit bepaalde hoeken misschien? Qua Aanvallen, bedreigingen, toestanden?
Nee, denk het niet. Daar ben ik helemaal niet bang voor, nee. Nog even premier Rutte, die vindt het al erg genoeg, zegt hij, dat politici zo bedreigd worden en beveiligd moeten worden zoals Geert Wilders. Want dat noemt hij vrijheid van meningsuiting. Ja. En dat voor jou noemt hij wansmaak. Ja, kijk, dat is, meneer Rutte kan moeilijk zeggen dat hij dat mooi vindt of leuk vindt, weet je. Ik bedoel, hij is politiek en er wordt iets gericht naar een collega van hem. Dan kan hij moeilijk erachter gaan staan. Dat kan niet, denk ik. Misschien vindt hij het wel leuk, maar ja, als hij in het nieuws komt, dan moet hij wel zoiets zeggen. En wat kunnen we van Horst nu nog meer verwachten? Daar komen verschillende liedjes nog aan. Daar komt de volgende single, heet Nederland, ik hou van je. Dus ja, leuk. Ook met semi-executies erin? Of? Nee, totaal niet. Nee, helemaal niet. Maar snap je er iets van dat er ergens verontwaardiging ontstaat als je een Al-Qaeda-achtige videoclip qua executie gaat gebruiken in een rap? Ja, dat is bewust gedaan. Ik heb mijn baard laten groeien 2 maanden lang. Ik heb zo'n Arafat-sjaaltje gekocht. En een legerjasje. En tada, daar heb je een terrorist. Elke buitenlander met een lange baard. Ook vrienden gewoon, toen ik mijn baard liet groeien. En die kwam ik tegen en zei, hey, Al-Qaeda, hey, Bin Laden. Dat is gewoon de media, dat is gewoon de beeld die de media creëert bij mensen. Ook al zijn het je vrienden of wie dan ook. Ze maken zo'n grap omdat het gewoon in hun hoofd zit. Maar even voor de duidelijkheid, heb je sympathie voor Al-Qaeda? Ja, ik ben totaal tegen terror en al die dingen. Ik heb er helemaal niks mee. Nee, ik wil vrede. Maar als kunstuiting moet het kunnen? Als kunstuiting om je product te brengen waar het moet zijn, vind ik dat het gewoon moet kunnen, ja.